Dames en heren, van harte welkom bij een nieuwe uitzending van het Alzheimer Café, de uitzending van de maand november. Vanavond hebben we een mooi onderwerp, een boeiend onderwerp en ook dankbaar denk ik, maar dat zullen we horen. Het onderwerp van vanavond is de dementievrijwilliger. Bij ons zijn Astrid van den Ende, zij is dementievrijwilliger, en Brigitte Asselbergs. Zij is coördinator van de vrijwilligerszorg bij Proteon. Het is denk ik het fijnste om eerst eventjes te beginnen met vragen te stellen aan Brigitte. Brigitte, jij bent coördinator vrijwilligerszorg. Vertel eens. Ja, ik ben eigenlijk de regeltante. Ik schep de voorwaarden om vrijwilligers te kunnen plaatsen bij hulpvragers. En het eigenlijke werk wordt door de vrijwilligers gedaan en door de coördinatoren vrijwilligerszorg. Ja. Dus jij staat niet meteen bij de vrijwilligers, je bent niet de tussenschakel, zeg maar. Nee, ik zorg dat, voor de voorwaarden, zeg maar, om dat te kunnen doen. Zeer belangrijk. Ja. En zijn er nou veel vrijwilligers voor dementie? Dementievrijwilligers noemen we dat, hè? Ja, we hebben verschillende vrijwilligers. We hebben gewone vrijwilligers, maar ik vind vrijwilligers nooit gewoon. Maar die bij gewone mensen zonder dementie komen. Maar we hebben ook dementievrijwilligers. En op het moment hebben we 10 dementievrijwilligers in Venray. In Venray? Ja, in Venray. En waarom zijn er dementievrijwilligers? Nou, dementievrijwilligers zijn er omdat mensen steeds ouder worden en oudere mensen steeds langer thuis blijven wonen. Maar ook mensen met dementie blijven langer in de thuissituatie, waardoor mantelzorgers vaak overbelast kunnen raken. En om de mantelzorgers juist een stukje te ondersteunen, te ontlasten, is de dementievrijwilliger in het leven geroepen. Okay. Mag je de volgende slide doen? De volgende? Ja. En die dementievrijwilliger, daarmee werken we nauw samen met de trajectbegeleider Hulp bij Dementie. Ik denk dat dat hier wel bekend is. Hè? Ja, dat is misschien heel leuk om even op in te spelen, want Astrid, jij bent dementievrijwilliger. Ja, klopt. Hoe ben jij bij iemand terechtgekomen? Ik heb eerst een cursus gevolgd en toen is het de coördinator heeft aan mij gevraagd, wil jij bij die en die hulpvrager komen, en zo ben ik in actie gekomen, zeg maar. Ja, want je bent, zoals Brigitte zei, via een trajectbegeleider bij iemand terechtgekomen. Ja. En hoe gaat het dan in zijn werk? Is het dan dat jij meteen voorgesteld wordt aan die vrijwilliger of zit daar nog iets tussen? Nee, wij komen eerst met z'n drieën bij elkaar en dan leren we elkaar kennen. Stellen we elkaar voor en dan kijken we of daar een klik is. Ja, hartstikke mooi. Heel even eerder, hoe kom je er nou eigenlijk bij of toe om dementievrijwilliger te worden? Nou, ik ben al een heel tijdje gewone vrijwilligster geweest. En toen kwam dat aanbod vanuit Proteon van een cursus te volgen, dementie. Ik denk, dat is een uitdaging, het is wat anders. En ik vond het een beetje extra geven. Verdieping ook in jouw eigen kennis. En, precies. Ik durfde het wel aan. Ja. Hoe lang ben je daar dan al eigenlijk mee bezig? Nou, ik ben al in 2011 ongeveer begonnen. Oh. En vanaf 2019 ben ik nou bij een persoon waar ik nu nog steeds zit. Ja. Oké. En als je dan heel even weer naar jou gaat, Brigitte, ben jij dan degene die dan met Astrid in gesprek ging? Of om te kijken of daar een match was? Of was het iemand anders? Nee, daarvoor hebben we eigenlijk een tussenpersoon, de vrijwillige contactpersoon. Ik had net die begrippen een beetje door elkaar gehaald, sorry. Maar de vrijwillige contactpersoon die kent haar vrijwilligers heel goed. De vrijwillige contactpersoon krijgt een hulpvraag van de trajectbegeleider Hulp bij Dementie. En dan gaat ze kijken van, wie zou daar in die situatie kunnen passen?
wat zou een goede match kunnen zijn? Ja. Soms moet het een man of een vrouw zijn juist, ja, dan heb je weinig te willen. Maar soms moeten ze een beetje kunnen knutselen of ze moeten juist kunnen wandelen. Of nou ja, goed, ze kijken dus echt naar... Dus dat wordt heel zorgvuldig afgestemd op de hulpvrager eigenlijk. Absoluut, er moet echt absoluut een match zijn. Het moet voor de hulpvrager passend zijn, maar ook voor de vrijwilliger. Want die moet er ook plezier aan hebben om dat te doen. Ja, dat is een hele belangrijke factor. Dus het komt erop neer dat er als het ware een A4'tje ingevuld moet worden. Ja. Wat de wensen zijn van de persoon met dementie. Ja. Als ook waar jij graag mee wil werken natuurlijk. Ja. En daar moet die match dus in ontstaan. Ja, ja. Ja, Oké. en dan zoekt dus de vrijwillige contactpersoon een vrijwilliger. Zij met z'n drieën, de vrijwillige contactpersoon, de vrijwilliger en de trajectbegeleider gaan in gesprek. En de trajectbegeleider die kan ook kijken van, goh, dat zou wel wat voor mijn hulpvrager zijn. Dat zou wel een match kunnen zijn. En als dat zo is, dan gaat de trajectbegeleider samen met de vrijwilliger, zonder vrijwillige contactpersoon, anders worden het veel te veel mensen, gaat dan naar de hulpvrager en eventueel met de mantelzorger erbij en begint dan een gesprekje en kijken hoe zich dat ontwikkelt. Heel even een vraag. Wie is nou die contactpersoon van jou? Want jij bent Brigitte Ja. en jij bent coördinator. Maar wie is die tussenpersoon dan? De tussenpersoon is Ja? Lilian Spronke. Oh, Lilian hier in Spronke. Oké. Venray. En die is Ja. voor Venray. Die is voor Venray. En ook voor Horst? Want vaak Voor Horst heb je- aan de Maas hebben we een andere vrijwillige Oké. contactpersoon. Oké. En dan, stel dan het klikt, hè, zoals je net zo mooi zei, het klikt en jullie willen daar samen zeg maar een start in maken. Hoe gaat dat dan? Hoe vervolgt het dan? Ben je er dan meteen zoveel uur in de week of bouwt zich dat op? Of... Nou, ik kijk het meestal eventjes aan. Bij mijn laatste was het de bedoeling dat ik elke week zou komen. Maar dat vond ze een beetje te moeilijk. En nou kom ik om de week. En daar voelt ze zich prettig bij. En een beetje aftasten. En hoe vaker je daar komt, des te losser gaat het. En kennen we elkaars grenzen. En dan... Dus er ontstaat een vertrouwensband als het ware. Ja, ja. En wat voor activiteit vind jij nou leuk om met haar te doen? Nou, wij wandelen heel graag. Oké. Dus, en zij kan ook ze is nog heel mobiel. Ja. Dus dan is het hups, de jas aan en Ja. ook al is het een beetje koud weer, sjaal om, hups, een stuk wandelen. En dan daarna gaan we dan een kopje koffie drinken en dan een beetje bijkletsen. Oh, dat is wel een heel goeie kopje koffie drinken. Is het dan ook dat de dementievrijwilliger vrijgehouden wordt door de persoon in kwestie? Of gaat dat een beetje om en om? Of hoe moet ik dat zien? Nee, dat is inderdaad wel de bedoeling dat de hulpvrager, zo noemen wij dat Ja. dan, dat die de onkosten die gemaakt worden voor zich neemt. Ja. Dus dat de vrijwilliger zelf daar geen kosten aan hoeft te Maken, hebben, zeg te maar. maken. Ja, ja. Oké. En kan het dan ook zijn dat een dementievrijwilliger bij meerdere mensen, niet tegelijk komt, maar meerdere mensen in een week bezoekt? Of is dat er eigenlijk altijd maar één? Over het algemeen zeggen wij als een vrijwilliger al wekelijks, iedere week, week in, week uit, maand in, maand uit, soms jarenlang bij een hulpvrager komt, vind ik dat al een hele prestatie. En dan zeggen we van nou sommige mensen zijn heel enthousiast en die zeggen, oh ja, ik wil 2 of ik wil er 3. Ik zeg, begin dan maar eens eerst met 1 hulpvraag en kijk hoe dat gaat. Want het moet ook passen binnen je eigen activiteiten en je moet ook wel vol kunnen houden. Want dan dient zich ook natuurlijk de vraag voor van trajectbegeleider. Hè? Dat is degene die dan dat aangaat. Nou, daar ontstaat een match. Word jij aan je lot overgelaten? Kun je bij die trajectbegeleider terecht? Of moet je dan naar Lilian in dit geval? Nee, ik word niet aan mijn lot overgelaten. Ik word regelmatig wordt er contact opgenomen en dan wordt er gevraagd van, zijn er probleempjes, is er wat? Maar ik denk als er iets zou zijn, dat ik ook wel terug kan koppelen. En dan wordt meestal meteen wel op geacteerd. Ja. Mooi zo. Ja, want dat lijkt me ook wel heel belangrijk. Want Ja. je komt ook wel situaties tegen natuurlijk dat het niet zo vlot loopt. En dat je weet, hé, ik heb een achterwacht. Ja, Hè, je ja, kan bij ja. iemand terecht Ja, om je wordt inderdaad geholpen. daar... ja. Dat is wel een heel fijn idee, ja. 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 En heb je dan ook nog contact met de trajectbegeleider terwijl je al ergens bent? Of is dat alleen als het zo uitkomt? Of... Niet heel erg veel. Nee, alleen heel af en toe.
Het meeste is eigenlijk het contact met de vrijwillige contactpersoon. Maar een vrijwilliger, als hij vragen heeft over de situatie zelf, waar die denkt van ja, ik weet niet zo hoe ik mee moet, dan kan ze contact opnemen met de trajectbegeleider. Ja, want dat kan ik me inderdaad voorstellen. Hè? Elke situatie is natuurlijk uniek en die maakt een heel proces mee bij mensen. Ja. En als je daar echt vragen over hebt, de trajectbegeleider is dan de persoon die daarin kan ondersteunen, zeg maar. Ja, want dat gaf je ook aan, hè? De trajectbegeleider die vraagt een dementievrijwilliger aan. Ja, hè? ja. Dus het contact moet altijd vanuit de professional naar de dementievrijwilliger zijn. Krijg je nou ook een cursus of hoe gaat dat? Want ja, je hebt het misschien vanuit nature al dat je goed ermee overweg kunt. Nou nee, ik heb cursus gevolgd. Dat werd vanuit Proteon verzorgd. Oké. Dus, maar dat is al een tijdje geleden. Ik heb er een slide over, dus misschien kunnen we die... daar staat in het kort, moet ik even kijken welke dat is. Ja, dat is scholing dementievrijwilliger. Ja. Die bestaat uit 4 bijeenkomsten van ongeveer 2 uur. En daar wordt dus in de eerste bijeenkomst behandeld wat er in het brein gebeurt. En welke vormen van dementie dat er zijn. En in de tweede bijeenkomst de diverse stadia van dementie. En de verschillen in die stadia. En die eerste 2 bijeenkomsten worden ook gegeven door een docent van de gildeopleidingen. Die echt de laatste informatie heeft over de ontwikkelingen omtrent dementie en de diverse vormen erin. En de derde bijeenkomst wordt meestal gegeven door Lisa Dikhoff, die vertelt uit de praktijk. En Lisa Dikhoff is de... hoe heet het ook weer? Ja, ketenregisseur hulp bij dementie. Ik vergeet dat woord altijd. Zij kan heel mooi uit de praktijk met voorbeelden vertellen wat je bijvoorbeeld tegen kunt komen in de thuissituatie. En de 4e bijeenkomst wordt meestal gegeven door een trajectbegeleider, hulp bij dementie. En die vertelt dan over de samenwerking tussen de vrijwilliger, tussen de dementievrijwilliger, en met wat voor vragen en wanneer ze bij haar terecht kan. Ja. Dus de vrijwilligers gaan best wel goed beslagen ten ijs. Zeker weten. Zeker weten. Met een uitreiking, certificaat. Ze krijgen een certificaat en een vergeet-me-nietje. En het eigen. Is het ook dat jullie terugkombijeenkomsten hebben als groep? Want ik kan me voorstellen dat je niet als eenling bent begonnen. Nee, de groep is meestal heel divers, van heel Midden-Limburg. Ja. En we hebben, dat is misschien wel een goed idee om dat eens te doen. Ook hier zijn we voor de ideeën. Hè? Nou ja, ik kan me voorstellen dat als je met elkaar uitwisselt, dat het voor ieder heel prettig kan wezen. Ja, maar er worden wel ervaringsbijeenkomsten gehouden, maar niet specifiek alleen voor dementievrijwilligers, maar voor de vrijwilligersgroep in zijn algemeenheid. Nou is het bijvoorbeeld dat iemand heeft zich aangemeld en dat blijkt toch dat jullie zoiets hebben van, nou ja, daar heb ik toch mijn vraagtekens bij. Of dat echt daadwerkelijk iets is voor die persoon. Doen jullie daar dan iets mee naar die persoon of laat je... De vrijwilliger bedoel je dan? We proberen altijd wel te kijken of dat inderdaad de juiste keuze is die de persoon heeft gemaakt. En meestal na zo'n cursus waar toch wel echt heel wat dingen aan de orde komen... daar komt dan vanzelf wel van, nou, ik denk dat dit toch niet precies is wat ik zoek of waar ik blij van word, wat ik kan blijven doen, want dat is wel heel belangrijk. Dat komt meestal van de persoon zelf wel. En kan het nou ook gebeuren dat je met z'n allen goed start en de gesprekken zijn allemaal fijn gelopen en dat er toch een vrijwilliger samen met de hulpvrager misschien bedenkt, nou de klik is er niet zo zoals we gehoopt hadden. Wat dan? Dat kan. En dan meestal wordt dat
besproken met de trajectbegeleider en de vrijwilliger en de hulpvrager en dienstmantelzorger. En dan wordt er gekeken of er misschien een andere oplossing is. Dat kan altijd. Je kunt denken dat je een hele goede match hebt, maar na een aantal keren... Ja. En het is voor iedereen natuurlijk belangrijk dat iedereen zich er heel prettig bij voelt. Ja, zowel de hulpvrager als de vrijwilliger. Ja. Want Astrid, wat vind jij nou het mooie aan dat vrijwilligerswerk? Je doet de mensen een plezier. Je ziet gewoon dat ze op je staan te wachten, hebben de jas al aan van kom. Ja. En daarvoor doe je het. Van dat ze zo dankbaar zijn. En de mantelzorger die is er ook vaak heel blij mee dat ze even ontlast worden. Als het ware de mantel even aan jou overdragen. Ja, dat ze even bijkomen. Ja. Maar het lijkt me ook dat het, dus als ik zo een beetje naar je kijk, dan denk ik, dan geeft het jou ook heel veel voldoening. Ja, ik vind dat wel, ja. Ik vind het leuk om te doen. Ja. Dus eigenlijk iets anders erover zeggen kan ik niet. Nee. Het is gewoon leuk. Ja. Zeer waardevol. Zeer waardevol. Even kijken. Allicht. Vrijwilligers, waar kunnen ze zich melden? Als ze deze uitzending zien en denken we, yes, ik wil ook dat stukje voldoening hebben. Nou, ze kunnen zich melden onder andere op de website van Proteon onder het kopje vrijwilligers. Daar kunnen je naam invullen en dan wordt er contact met je opgenomen. Ze mogen mij bellen als ze interesse hebben. Ze mogen dat kenbaar maken bij Lilian Spronke, de vrijwillige contactpersoon. Als mensen echt geïnteresseerd zijn, dan kunnen ze hun weg wel vinden naar ons. Ja. Misschien is het handig dat we straks gewoon die informatie nog even doorzetten aan onze opnameleider. Want dan kunnen ze dat op die manier nog terugzien. Ja, hè? Zo heel fijn. Want je kunt natuurlijk ook contact opnemen met Proteon zelf. Ja, altijd. En dan wordt je automatisch doorverwezen. Ja, zeker weten. Oké. Mooi. Had jij nog iets in de presentatie? Nou ja, er zijn al een heel aantal dingen aan de orde gekomen. Zal ik nog een keertje lopen? Ja? Dan doe je dat. Je mag nog een keertje lopen. Praktische informatie. Oh ja, dat is wel een hele goeie. In Venray hebben we dus 10 dementievrijwilligers. Dat had ik inderdaad al vermeld. Bij voldoende aanmelding van nieuwe vrijwilligers organiseren we dus 2 keer per jaar een cursus. Mag ik even tussendoor wat vragen? Matcht de vraag hier met het aanbod? Dus hebben die 10 vrijwilligers allemaal een vrijwilligersplekje? Of zijn er ook meer vragen dan dat er vrijwilligers zijn? Nou, het is op dit moment zo dat we iets meer open vrijwilligers hebben. Dus vrijwilligers die nog wat kunnen. Als dat we hulpvragen hebben. Maar daar komt best wel heel veel bij kijken om een goede match te krijgen. Kijk, als er een vraag is voor een mannelijke vrijwilliger, dan wordt het wat moeilijker. Omdat er gewoon te weinig mannen zich aanmelden? Ja, weinig mannelijke dementievrijwilligers. In zijn algemeenheid weinig zorgvrijwilligers. Oké. Jammer. Ja. Doen jullie daar nog iets aan PR en dergelijke? Ja, we doen best wel veel aan PR. We hebben laatst nog hier op het museum, op het Schouwburgplein gestaan. Zaterdag. Met de week van de dementie, 21 september, die week. En hebben we de dementievrijwilliger gepromoot. Als we iets bijzonders hebben, zoals een jubileum en mensen, vrijwilligers in het zonnetje zetten, dan maken we er vaak melding van in de plaatselijke krantjes om mensen enthousiast te maken om zich aan te melden. Je kijkt zo naar Astrid. Ja, in 2011 had je het over. Heb je dus al een keer 25 jaar of zoiets dan? Ja, die heb ik al gehaald, En werd daar aan gedacht? Ja, er werd eraan gedacht. Ik heb dan een mooi bloemetje gekregen, een mooie cadeaubon. En, dat was een mooie middag. De vrijwilligers worden dan in het zonnetje gezet. Heel belangrijk. Heel belangrijk. Zeker weten. Terecht ook, hè? Ja. En dan maken we een foto en dan plaatsen we daar een stukje van in het krantje. En dat maakt sommige andere mensen, die lezen dat dan, hebben er nooit van gehoord en denken van, misschien is dat ook wel wat voor mij. Ja, oké. De dementievrijwilliger is dus echt voor de thuissituatie? Ja, dementievrijwilligers komen echt bij de mensen thuis. Wij zeggen altijd
achter de voordeur. Oké, want ja, ik kan me voorstellen dat dagvoorzieningen en ook wanneer mensen opgenomen zijn, dat daar ook graag mensen, vrijwilliger, zeg maar, dat ze dat nodig hebben. Ja. Maar daar zijn jullie niet van, jullie zijn echt voor de thuissituatie. Ja, met een chic woord heet dat dan extramuraal. We zijn echt vrijwilligers in de thuissituatie. Het is wel zo dat wanneer vrijwilligers komen soms jarenlang bij eenzelfde hulpvrager. En als een hulpvrager dan wordt opgenomen, is het wel zo dat de dementievrijwilliger vaak blijft komen, ook al is het dan intramuraal. Want dat kun je niet meteen stopzetten. Zoiets. Ja. Dat is ook in het belang van iedereen, denk ik. Ja, hè? zeker. Absoluut. Ja. Ja. We onderbraken jou. Ja. Ik zal het ook al even Ja, kijken. nou ja, hoe lang duurt het voordat een vrijwilliger wordt ingezet? Ik had het er net nog met Lilian over. Ja. Afgelopen maand of zo hebben we het binnen 1 dag geregeld. Ja, maar dat was ook wel een uur. Zo. Ja, het hoeft maar net De klik te zijn. Ja, net iemand dat je denkt van, oh ja, er is een match. Dus soms binnen een dag, maar ja, het kan soms ook wel weken of een paar maanden duren. Dat is nou eenmaal zo. Nou zie ik daar ook nog staan, wat kost het, hè? Ja. Nou, toen straks gaf je al aan, ja, de vrijwilliger wordt vrijgehouden. Ja. Maar hoe zit dat met reiskosten? Als je reiskosten moet maken, of je gaat van A naar B om een gezellige dag te hebben, ik noem maar wat. Ja, dat zijn 2 verschillende dingen. Als een vrijwilliger reiskosten moet maken om naar de hulpvrager te gaan, wordt dat altijd overlegd met de contactpersoon en dan worden die reiskosten vergoed door Protean. Als een vrijwilliger een uitstapje gaat maken met de hulpvrager, dan zijn de reiskosten voor de hulpvrager. Oké. Er is eigenlijk een verschil tussen een soort van woon-werkverkeer. Ja, exact. Ja. Ja, precies. En hoeveel krijg je vergoed aan beziende kilometers? Van woon-werkverkeer? Ja. Ja, ik durf het haast niet te zeggen. 19 cent. 19 cent. Nou, maar het is maar dat mensen het weten, ja. Het is op heel veel plaatsen nog zo. Op zich nog wel een normale kilometer. Ja, dat hebben de meesten. Maar oké. Je hoort het roezemoes al, hè? Het komt al Het leeft. Ja, het leeft. Het kost dus eigenlijk niks, behalve als je echt iets gaat ondernemen wat geld kost, dan kost het de hulpvrager de onkosten voor de vrijwilliger. Hoe vaak komt een vrijwilliger? Nou, wij zeggen dus dat zou 1 keer per week kunnen of 1 keer per 2 weken, maar niet vaker. Ja. En de duur is dan ongeveer bij jou? Ongeveer 1,5 uur tot 2 uur. 1,5 tot 2 uur. Ja. En dan ook consequent altijd. Ja. Okay. Is dat altijd zo of kan het ook langer of korter? Ja, dat kan ook wel eens 3 uur zijn, maar ja, dat is dan toch wel een beetje de max. Lang 3 is dat uur. al, Ja, De samenspraak, denk ik, hè? Ja, dat is dat waar wordt het echt het gekeken. aftasten. Ja. Oké. Ja, wat doet een dementievrijwilliger en wat doet zij niet? Nou, dat heeft, heb jij net al een beetje verteld. Ja. Gezellige, leuke dingen. Ter ontlasting ook van de mantelzorg, dat die even met een gerust hart wat anders kan doen en weet dat de partner in goede handen is. En wat niet, ja, geen huishoudelijke taken en geen verzorgende taken. Dus niet die wc poetsen. Nee. Misschien wel samen met de hulpvrager een afwasje doen, maar dan is dat als een activiteit en niet zo van iedere week afwas gaan doen. Nou ja, een hele dat is een heel belangrijke. groot Hele belangrijke. verschil. Oké. Ja. Daar wordt ook hopelijk geen misbruik van gemaakt. Nee. Nou ja, daar ben je zelf ook bij, denk ik. Ja, Hè? ja, Van, ja. je zult zelf je grens Exact. moeten aangeven. Ja. Want heb jij ook wel eens te maken met gehad dat mensen door decorumverlies, dus verbaal, ongenuanceerd wat zeiden? Of heb je dat wel eens naar jou toe? Naar mij toe, ik heb een keer een situatie gehad, ja. Maar het was dan niet in zijn dementie. Oké. Geval dat je maan iets anders. Maar dat was echt van slikken, ja. Ja, en daar heb je voor jezelf bemerkt van, oh, hier moet ik paal en perk stellen. Precies, ja. Ja. Je moet echt je grenzen duidelijk maken. Oké, duidelijk. Heb jij nog vragen, Nicole? Ik denk dat we aardig door het geheel heen zijn. Ja, ik ben wel benieuwd als mensen nog twijfelen om
dementie-vrijwilliger te worden, of vrijwilliger in zijn algemeenheid, want die kunnen we denk ik allemaal goed, alle vrijwilligers kunnen we goed gebruiken. Wat is een laatste iets wat je ze mee kunt geven van nou? Nou, ik denk dat zij dat al net heeft aangegeven. Mensen zijn altijd enorm dankbaar. Ja. En ze kijken ook naar, er komt speciaal iemand voor mij die tijd heeft voor mij om met mij samen iets te doen. En ze waarderen het heel goed. Nou, en dat is waarom je het doet. Daar word je blij van. Ja. Wil je er nog iets aan toevoegen? Of? Nee, eigenlijk niet meer. Nee, hè? Nee. Dat dacht ik. Je hebt het mooi gezegd. Ja. Nou, dan willen wij jullie heel hartelijk danken voor het gesprek hier met ons te hebben. En we hopen uiteraard dat mensen in de thuissituatie er veel aan gehad hebben. Hè? En dat er ook vooral dementievrijwilligers nodig zijn. En wees welkom bij ProTaion. Ja, absoluut. Kijk, gezellig. Dankjewel. Astrid, Brigitte, hartstikke bedankt voor deze avond. Graag gedaan. En heel veel succes met jullie werk. Dank je. En plezier. Ja, dankjewel. Beste mensen, we zijn nu inderdaad aan het eind van deze avond in november. Maar december hebben wij de feestavond, of feestmaand. Ja, feestmaand. Hè. Dan is er geen opname. Dan is het gewoon live hier aanwezig in een gezellig samen zijn met een heerlijk hapje, drankje en muziek. 2 soorten muziek. Wat gaan we niet verklappen, want het is gewoon een gezellige avond. Wees welkom, kom naar ons toe. Dat is de tweede maandag van de maand december. Dat is 12 december. Bij deze van harte uitgenodigd. Dag!